is, ik ben een arend. Gevoel ga weg. Kom nou. Ik ga nou met jullie ook iets behandelen wat ik ook zo'n proces heb. De eerste is, daar komt een verzoeking. Jakobus 1 vers 14. Hier zit hy. Beproeving, versoeking maakt nie uit realiteit. Wil iemand 2 Korinte 10 vers 5 tot 6 voor mij voorlezen? Want wij breken valse redeneringen af, de kennis van God. En wij nemen elke gedachte gevangen om die te brengen tot de gehoorzaamheid aan Christus. En wij staan gereed om elke ongehoorzaamheid te bestraffen, zodra uw gehoorzaamheid volkomen zal zijn. Hij gebruikt hier een beeld wat men vaak niet hoort. Hij zegt, wij zijn in een geestelijke strijd met bolwerken. En hier wil ik jullie zeggen, geloof ik, is de grootste geestelijke oorlogvoering aan de hand. Niet om jou tot zonde te brengen, maar hoe denk jij over dingen? Ik ga nou één noemen, wat ik denk hier niet misschien te veel tomaten gaan uitroepen. Maar dat hele denkwijze over gender. Waar komt dit nou vandaan? Ik weet. Dat is een bolwerk en daarop richt Satan zich. Hij is vooral met zijn demonen bezig om in de wereld ons denken te veranderen, zodat wij gaan beginnen te twijfelen over wat zegt God in zijn woord. En het zijn bolwerken. Ik weet niet of een van jullie, ik ga nou niet daarop in, gezien hebt wat de reacties was toen de Amerikaanse vicepresident hier voor de Europese groep gesproken heeft. En hij gezegd heeft, de grootste gevaar voor jullie hier in Europa is dus niet Rusland en China en al die dingen, maar is hoe jullie binnen veranderen. Massahysterie. En ik wil zeggen, op dat punt is hij gelijk. Want als een bolwerk van denken die ons allemaal meesleren en ik ben verrast over hoe christenen meegaan. Want wij hebben niet geleerd om elke gedachte gevangen te nemen en te onderwerpen aan Christus. Dit klopt niet. Maar wij worden meegenomen in een hele propaganda-ding door media en alles om op een manier te denken. En nou komt daar voor jou iets van onderscheidingsvermogen. Als jij hoort dat daar argumenten, zoals Vance, oké. Hij heeft dingen ook gezegd, zeg ik, ja oké. Maar als je dit hoort en je hoort kritiek, wordt daar inhoudelijk op gereageerd of wordt de persoon afgeschoten? En als de persoon afgeschoten is, weet je, ik stop, ik luister niet meer, want je hebt niet argumenten. Oh, die man is zo, en die persoon, en die vrouw, en dit. Kijk naar de feiten. Dit zijn bolwerken. Dus wanneer er bij jou een verzoeking komt, op welk terrein ook, de eerste ding wat jij moet doen, is pak dit, onderwerp dit aan Christus. En dan ga je soms zien, en dan ga ik iets heel radicaals zien, op dat punt is Poetin, zit hij goed. Ik heb al dingen gaan zeggen, en dan zie ik, maar hier heeft hij gelijk. En daar niet. Maar wij moeten allemaal op dezelfde manier, de Satanse manier om ons te conditioneren in een richting. Pak dit, onderwerp het aan Christus, ongeacht wie de persoon is, en test het nou maar voor jou ook als verzoeking. Wat zegt de Heer Jezus hierover? Onderwerp het aan het licht. Is iemand voor ons alsjeblieft lezen, Johannes 3, vers 20, vers 21. En hij was het licht. Licht is, wat zegt Gods woord? Kom ik hoor? Iemand? Lees maar, als je daar bent.
Want wie die kwaad doet aan te plegen, komt niet tot het leven. Op zijn werk niet gepast wordt worden. Maar wie de waarheid doet, komt tot het leven. Tot zijn werk tot het waar wordt, tot het in goed gedaan zijn. Ja. Het moment als je met iemand praat of als een argument komt en je zegt, ik wil het uitzoeken, wat zegt hier? Dan is het, nee. Een christen wandelt in het licht. Ook wanneer jullie straks in groepen gaan. Dat je zegt, ja, ik heb hiermee worsteling in mijn leven. Het is al een stuk bevrijding. Dat je het erkent. Breng het aan het licht. Satan wil dat alles een beetje duister blijft en grijs. Ik heb een probleem, ik heb een alcoholprobleem. Oh, oké. Wij gaan met jou meebidden, wij gaan jou advies, wij gaan met jou lopen. Maar als je altijd, ja, ik worstel met verzoekingen en dingen. Blijf nog wollig. Breng het aan het licht. Niet naar allemaal, maar juist de persoon in erkent het dat je verder kan komen. Betrapt, ik ga niet weer schreeuwen. Bolwerk, ik zie jou. Wauw, of hier is een verzoeken. Voilà, ik heb jou. Ik herken wie dit is. Kies oud of nieuwe mens. Kies nou. Wie ben jij? En nou wil ik voor jou een heel radicale ding zeggen. Als jij meerdere van de tijd het oude mens net kies, kan het zijn dat er niet een nieuw mens nog gekomen is. Dan schrijft Paulus aan Korinthe, laatste hoofdstuk 2 Korinthe 13. Onderzoek of jullie in het geloof zijn, of je in het geloof bent. Weersta door jezelf als dood te beschouwen voor de zonde. Rationeel, hier komt iets, maar eigenlijk ben ik dood daarvoor. Ik ben opgewekt met Christus als nieuw leven in mij. Nee, ik ga die kant op. Het is een beproeving en ik ga niet toegeven. Het is een loutering, het is niet makkelijk. Maar aan het einde ga ik sterker worden in mijn geloof. En doen jou de nieuwe mens aan. Ik ken mensen ik zal het nou niet doen, maar ze zeggen vroeg 's ochtends geworstel met dingen. En als ze aankleden, zeg ik, hier gaat mijn nachtkleren uit. Dat is de oude ik. Dit zijn mijn verzoekingen, mijn leven. En ik kleed mij aan in een mooie jurk of een mooi hemd. Dit is de Heer Jezus, hij kleedt van gerechtigheid. Zo gaat maak het heel praktisch bij mensen, maar houd het dat je de hele tijd daarop alert gaan zijn, wie jij bent. Reageer met vrucht van de geest. Nou, hier komt maar eens storm. Nog een zonde van mij. Ik heb moeite, maar het wordt al hoe minder. Vooral als ik op de A1 rijd met mijn auto en ik wil afslaan op de A27 of iets. Nou is het zo dat er altijd een lange rij is. Nee? En dan zie je, hier komt een makkertje van achteraf. Hij hou hem met voorin. Heb jullie moeite daarmee? Maar dan merk ik mijn zwarte bladzijde boven komen. En zeg, hallo, wij staan allemaal hier en jij in. Dat is niet één, dat is een heleboel. Hoe ga ik nou praktisch daarmee om? Heere, welke vrucht van de geest? Want dan krijg ik mezelf, doet jij het ook, daar rij je dichterbij, geef hem niet ruimte. Nou begin ik daarover nadenken. Is dit nou christelijk? Wat zegt de Heer? Vriendelijkheid. Geduld. Nadenkend verder. Dus misschien iemand, een vrouw, wat naar bevalling onderweg is. Ja. Snap jullie? Jij weet het niet. Dus net, dit betekent kan ik heel goed gaan nadenken en denk, ja, nou zijn er lijkt mij 10 gevallen van bevallingen. Nee. En ik leer mij om ruimte te geven. Zeg, kom maar. Aan het begin is het God tegen alle gevoel van rechtvaardigheid en heiligheid, want jij is egoïstisch. Interesseert mij niet meer.
En nu ben ik al rustig daarover. Dus de zondige rijgedrag van Marius Storm, egoïstisch, alles werken van de vlees komt uit. Maar ik heb de vrucht van de geest gebruikt om mij te veranderen. En nu kom ik achter minder pijn dan meer. Als je wil inkom, kom in. Neem jouw zonde, jouw ding. En ga neem de vrucht van de geest en kijk. Wat verwacht die Heer van mij in deze situatie? Wil jij gaan porno kijken? Nee, het is alle reinheid, heiligheid van God. Dit zijn de dingen wat ik wil toepassen in mijn leven. Hardnekkig, blijf jouzelf rekenen. Ik kan herinneren, in 1999, een paar dagen voor een nieuw 2000 wat zou aanbreken, alles krijg ik een telefoontje. Mijn vader is overleden in Zuid-Afrika. Nou, dan wordt hij geconfronteerd. Daarheen. En daar is een kus. En hij lag daar. Ik kon met hem praten, alles. Maar hij reageert niet. Hij is dood. Ja, bij een lijk gezet. Efesiërs 2 begint. Jullie waren dood, maar nu levend. Door jullie overtredingen. Maar nu is er verandering gekomen. Ga jij luisteren naar Satan of ga je beseffen, hij maakt zichzelf eigenlijk belachelijk of jouw vlees, want je bent dood daarvoor. Reken jezelf dood voor de zonde. En weet je, daar is geen reactie met de dode persoon. Hij is dood. En zo moet je jezelf zien wat de zonde betreft en levend voor wie God is. Een gevoel, een geloof en niet een gevoel, de treintje komt daar. Partij keer, ik kan jullie eerlijk zeggen, aan het begin zeg ik, nou Heere, ik moet die man ruimte geven hier voor mij. Maar ik voel niet daarna. Begrijpen jullie? Ja, maar ik weet dus wat die Heere wil. En nu gaat het al. Een gevoel komt achteraan. Geestelijke leven gaan uit van de werkelijkheid van Romeinen 8 vers 2. Romeinen 8 vers 2, wil iemand dit voor ons lezen? Het gaat over de... Ja, in de vorige vers ook. In. Dus is er nu geen verdoemenis voor hen die in Christus Jezus zijn, die niet naar het vlees wandelen, maar naar de geest. Het is zo bijzonder, als je Romeinen 7 leest, dan zie je de werkelijkheid van Paulus. Dit wat ik wil doen, dit doe ik niet. Zonde in mij en alles hele. Maar dan komt hij, wauw. Hij komt bij rechtvaardiging door het geloof. 8 vers 1. Reken jezelf dood. Dus, dit is de werkelijkheid. En jij moet daarvolgens leven. Dus dit hoeven wij niet te ontvangen. Jij hebt het al. Ontvangen en mogen daar het geloof aanvaarden. Het is de werkelijkheid. En jij moet beseffen, ik ben dood voor die andere dingen, maar ik ben levend voor God. Dat is de werkelijkheid. Blijf daarop staan. Nou, wanneer 3 dingen wat ons kunnen verhinderen hieruit te leven. Dat zijn 3 dingen wat jou verhinderen om uit die werkelijkheid te leven. En de eerste een is onwetendheid. Ik weet die dingen niet. Onkunde. Ik realiseer mij niet. Ik weet niet wat gerechtvaardigen het geloof betekent. Ik ben in Christus. Ik heb zijn nieuw leven gekregen. Ik heb het als een kleed gekregen. Het is een werkelijkheid. Maar onder dat kleed, dat is de heiliging. Dus als daar komt nog zondes. Maar ik moet worden als dat, ja,
witte kleed, dat schone kleed wat ek gekregen het van Christus. Sy skoon lewe, ek werd toegedek daarin. Kyk God na my, sien hy my, nee, hy sien het lewe van die Here Jesus. Onder dat kleed is die proses van heiliging, ek moet worden wie ek reeds in Christus ben. Onwetendheid, mense realiseer zich niet. Party mense weet dit, maar sy geloof dit nie. Dis onkunde, ongeloof. Dus ja, al die dinge, ja, maar is niet voor mij. En de laatste is ongehoorzaamheid. Zonde in jouw leven, wat je steeds meer aan toegeeft, gaan een invloed hebben op de geestelijke werkelijkheid. Hoe meer jij toegeeft aan de beproeving, dat het een verzoeking wordt en je geeft aan toe, hoe krachtiger word jij in jouw geestelijke leven. Wel nu, broeders, wij zijn aan het vlees niet verplicht om naar het vlees te leven. Want als u naar het vlees leeft, zult u sterven. Als je echter door het geest de daden van het lichaam doet, zult u leven. De Heilige Geest woont in jou. Jij bent een tempel. Dat is geen aardse tempel op de... God komt wonen in jou. God drie-enig. Module 2 doen ons exegese van de grote verzoendag. En dan bedenk je, wow, als je iets verkeerd doet, val je dood neer. Maar nou komt woont God in mij. En ik ga linksom en rechtsom maar verkeerde dingen doen. Kan niet. Ik wil heilig leven. Ik wil zoals Hij zijn. Lukt niet. Val wel. Gelukkig kunnen wij dit nog doen. Dus de Heilige Geest komt, Hij vernieuwt ons denken. Het eerste ding wat Hij doet. Je gaat anders denken over al die dingen. De volgende ding wat Hij doet, Hij geeft ons nieuwe verlangens. Dus wanneer jij toch weer, ik wil anders leven, ik wil loskomen van die dingen. Laat ons delen in Christus opstandingskracht om oude daden af te leggen en een nieuwe aan te doen. Bedroef niet de Heilige Geest, Efesiërs 4 vers 30. Maar leef, Efesiërs 5 vers 18, word vervuld met de Heilige Geest. Laat Hij het jouw gedrag bepalen. Laat Hij het voor het zeggen hebben over jouw leven. Waarschuw bij zonde en dwaling. Hij waarschuwt jou. Mensen, laten wij duidelijk zeggen. Het moment als daar een verzoeking, een situatie is. Jij weet het. Jij bent door. Als je het niet hebt, dan moet je gaan onderzoeken waar dan ben ik wel met dit geloof. Oh. Geduld, Marius. Ja, maar jullie moesten al 5 minuutjes geleden daarbij te zijn. Dat vinden wij niet erg. Oh, oké. Wat zeg? Die stuurde Arjan al net. Die is al klaar. Oké. Ik stuur in ieder geval de PowerPoint op. Oké? Afsluitend, zet niet de verkeerde dingen centraal in je christenleven. Moet niet daarover, maar focus op wie Jezus is. Bedenk de dingen die boven zijn, niet de dingen op aarde. Ga niet de hele tijd daarover. En Gods heerlijkheid en liefde door de Geest, laat dit centraal staan. Vertrouw op de kracht van de Geest, een afhankelijke relatie met God. Hij wil ook dat jij de beproevingen houden waarin jij gelouterd wordt en al hoe meer overwinning krijgt. En moet nou niet denken, hey, dit heb ik ook al gehoord, het is nou 5 maanden geleden dat ik gezondigd heb.
Hallo, dat is je eerste, trots. Oké. Voorbereiding voor volgende keer. Het staat in jullie handelingen. Wij gaan over naar handelingen. Dus een ander type literatuur. Dus verhalend, dit niet verhalend, maar echt geschiedenis. En jij gaat dit anders exegetiseren. Daar is huiswerk, ik heb gecheckt, dus wat jullie hebben. Dus de 19e gaan wij daarover. Zullen wij afsluiten?